is de enige die dat heuveltje oprijdt, gaat Brandt dat nu in de gaten hebben van oei, dat gaat daar zo vlot, links van de weg. De enige in dit gezelschap die kan zeggen, ik ben meervoudig Olympisch kampioen. 7 keer wereldkampioen in de cyclocross. En vorig jaar winnares hier in Zolder. Zoals ze dat ook deed in 16, in 14, in 12 en in 2011. Worst heeft ondertussen al wel gevoeld van met de minste van de vier. Het mooie aan deze vrouw is dat ze nooit opgeeft, Kastelein, met haar groot vermogen. Was ze naar mijn aanvoelen wel toe in staat om mee te draaien, zonder dat, waardoor ze toch een goede 15 seconden verspeelde. Begin er dan maar aan hier in de achtergrond. Ja. De hele wereld ervoor bij te disputen. Pietersen met Nash. Nash op positie 13. Gaat hier een stevig treuntje krijgen in het klassement. Van der Heijden weer Jojo. Maarten. Ja, bij net ging Sanne Kamp enkel op 17 seconden. Intussen is hij door flink naar 12 seconden. Omdat ze daar vooraan aan elkaar aan het loeren en aan boven te zetten. Ja, het eeuwige probleem van de rechte lijn. Maar meestal is het zo dat bij een nieuwe versnelling, na de passage hier aan de pit, dat de orde dan weer hersteld wordt. De beta zit er vooraan. Dat klopt helemaal. En zelfs achteraan, ook in dit kopgroepje, want positie 3 en 4, dat is niet de beste. En toch kijk ik daar naar uit dat misschien de winnares daar ze eigenlijk vertoeft nu. Het leuke aan deze omloop is dat de doorgaanse spankracht er lang in blijft. Zeker bij aanval de Brand. Aanval Brand. Onmiddellijk reactie van de Vos. Op en over de jongsters. Alvarado vooral. Van der Heijden onmiddellijk weer op haar nummer gezet. Slimme Vos. Onmiddellijk mee met Brand. Brand is begonnen aan de versmachtingsprocedure. Alvarado probeert Vos op haar beurt een loertje te draaien. Ja, Alvarado weet dat ze eigenlijk Brand kan volgen. En dan heb je een klein beetje laten verrassen. Dan wil je in dat wiel zitten. Die rijdt ze niet af. Alvarado. Vos doorgaans uitstekend in deze periode. Het is een beetje afhankelijk van haar terugkeer. Maar hier komt ze terug in het veld. Maar het is wel vaker zo geweest dat het op dit model was. In december. Ook Diegen lacht daar doorgaans toe. Bloemhout dreef het jongste jaar al eens wat afwezig. Is dit de beslissing? Ja, en er komt nog een verlengstuk. Dus nog 2 bochtjes en dan gaan ze daar dat hellinkje oprijden. Goeie bocht van Vos. Die heeft haar misschien gered. Brandt nu aanblok door het full house. Ja, hier zou het moeten gaan gebeuren. Tussen sprintje Vos, andermaal, op naar het topje van de sacramentzelling. Alvarado probeert buitenom, maar dat lukt niet. En Vos toch dapper, of wat zeg ik, Worst dapper mee? Ja, toch wel, absoluut. Natuurlijk opschuiven, dat is moeilijk, maar eraan blijven hangen. Het zal al knap zijn, want dan heb je uitzicht op dat podium. Lucinda met haar weg vooraan. Nog eens puffen, nog eens blazen. Vos die diep naar adem snakt. Van der Heijden. Heijden probeert haar ademhaling onder controle te krijgen. Dat zal goed zijn voor het petje 5. Ik kan maar rijden. Legner groeit in de wedstrijd. Dus 6e, maar ik zou haar daar laten opkomen. Sannekan zit op 7, op 20 seconden. In het wiel namelijk. En dan heb je die Dexterse Schierin van Anrooy. Op positie 8 ook. Onmiddellijk bij Kamp op het wiel. Iedereen in het wiel en Brandt eigenlijk als favoriete moet het nu zelf gaan doen. En ze doet het. Ik ga het over de laatste kilometer. Zo moet het dus gebeuren. Alvarado wil over Vos. Alvarado graag ze over Vos. Vos laat dat niet toe. Retour. Ja, ja. Vos laat dat niet toe om hier in de gunstige positie aan het gehakenpak te beginnen. Nochtans heeft Alvarado
niet veel nodig. Een paar meter is genoeg. Dus maar daar op dat lang stuk recht toe, recht aan proberen voorbij te gaan, dat is moeilijk. Vaak onderschat omdat je niet echt goed in de smies hebt via dit de camera standpunt, maar dat loopt daar genadeloos op. Mijn indruk is dat de Vos het nu gemakkelijker heeft dan in de vorige passage. Vos is in orde. Vos wil heel veel. Dit doet ze meestal uitstekend. Gaat bijzonder vlot mee aan het wiel nu van Brand. Brand, nog eens een keertje zo'n hellend stuk dat daartoe lacht. Dan is hij recht op zijn rug. Dit is sprint naar die afdaling toe. Het is mannenwerk. Vos erover. Vos erover. Brand laat dat niet toe. Prachtige tweestrijd. Ze rijden elkaar kapot maar voor de grote finale. Opletten voor de duik. Nog eens even naar adem gestakt. Hopla, daar gaat Brand binnen door. Wat is dat geworden? Goeie chauffeur. Om dat te doen op een zeer technisch stuk. Hoe gaat dat niet meer van de twee honden? Dat gaat niet gebeuren. Hier dat opspringen. Daar is Brand licht in het voordeel. Kan dat gaatje nog eens gedicht worden? Gaat Alvarado dat doen? Ja, maar en een verzetje stond er dat hij voorbij Vos ging. En Vos laat dat weer niet toe. Vos weer buitenom. Raakt ze boven net niet. Dat kan naar de zegen kosten. Omdat de Brand nu al op de fiets is. Vos voor de zwaar snel in de reactie hier op dat de hulpje. Maar nu zit Alvarado in de juiste positie. Maar kan hij het tempo van Brand halen? Kan hij dat volgen? Dat wordt nog pittig. Dat wordt een echte finale. Wie gaat er hier dan? Van hier dan? Hier boven maken? Hier een fout maken? Dat is fataal. Dat gebeurt niet. Ja, kwam maar amper. Is wel spannend. Is dat lekker meegenomen, zullen we in Nederland zeggen? Vos, gezien naar sprint, dat had zeker nog niet verloren. Ja, het is een lange weg. Ja, het begint op te nijpen nu. Ze zit niet meer op het wiel. Het moet al eens nijpen. Hopen, het is laat. Het is laat dat daar nog deelnemers in de weg kunnen komen staan, maar Vos zou die geval zijn. Zou niet over de kop gegaan zijn. Zou kunnen. Het gaat dus hier tussen Brand en Alvarado. Alvarado rijdt er wel snel naartoe. Dat is toch niet mogelijk dat daar een volk in de weg rijdt? 80% hè. Wel. En dan Alvarado gaat ze de maat nemen van Brand. Brand heeft een lange sprint. Durft dat aan van de kop af. En Alvarado lijkt te gaan sterven. Probeert er nog alles uit te persen. Maar dat gaat niet meer lukken. Of toch? Nee. En nog eens nee. Brand volgt Vos op in Zolder. En Brand zet na namen of Zonder op de kaart. De sprint voor de derde plaats en Vos moet het afgeven aan Worst. En dat is naast het podium. 1 Nederland, 2 Nederland, 3 Nederland, 4 Nederland, 5 Nederland, 5 Nederland. Voilà. Kant is dan nog wel teruggekomen tot op het wiel van de rijden, maar daarover niet. 26 seconden. Kant wel beter dan in namen, dat daar totaal niet ligt. Op een half minuut, 29 seconden. En Leckner heeft een knappe reis gereden. Slechte start, goed geëindigd. Op 34 seconden. En dit is Shirin van Androoy. Ik heb het al een keer op 17 gezegd. Schrijf die naam op. Ook zij is gevallen. En laat dat nog eens zien door er pertinent naar te kijken. Op de schouder terecht te komen. Shirin van Androoy op 8. En hier krijgen we Kastelein. Zonder die perikelen in het begin wil ik het nog maar eens zien. Ik zeg niet dat ze ze gewonnen hebben. Daarvoor is ze net iets te weinig sprinster. En ze is 9e. Toch op 1:11. Zo wat. Een verdonschop binnen met de Arzufi. Geen eerherstel voor de Italiaanse. En dan komt een op plaats 12. Dan is het uitkijken naar Puk Pietersen. Daar komt ze ook aan. Een stukje vreder gebouwd dan haar leeftijdsgenote Shirin van Androoy. Pietersen wordt 12e van Androoy. In Kastelein spanning tot en met. Wat was daar aan de hand hier, Nash? Rochette, Nash op plaats 15, dat wordt stevig doorrekenen. Het is wel zo dat met Brand, dat de hoofdmoot van de punten weg is, hè. Alvarado gaat een zaak doen. Een gouden zaak met 70 punten. González Blanco op 18 na Baroni.
en hij keek op 19. En dan krijg je weer Ribeirolla, die naar de strijd toe was. En dat is op de top 20 helemaal vol te maken. Brand, niet alleen winnares, maar ook auteur van de allersnelste ronde, 6.37. Dat is nog een pak sneller dan kan. 6.47 in het midden van de rij. Hier komt Loucels. En Loucels krijgt Amandine Fouquenet. Daar moet je schrijfster mee worden en geen kroster met zo'n naam. Amandine Fouquenet. Dat is goed. We hebben Lucinda Brand. Bij Maarten zal dat wel. Lucinda Brand, dik proficiat. Wat een onwaarschijnlijk gevecht daar in de laatste ronde. Voortdurend strijden voor die gunstige positie. Ja, ja, het is een heel lastige ronde. We zijn op dezelfde snelheid. Ook heel anders van vorige van de week natuurlijk. En het is veel explosiever en iedereen weet waar hij van voor moet zitten. En dat maakt het echt heel lastig, ja. Maar ik ben echt gevaarlijk en op het randje tegen Marianne Vos, zag ik. Ja, ik dacht, ze ronde ervoor is hij eigenlijk naar boven waar wij allemaal liepen. Ze is zo explosief, dus ik dacht, ik moet voor die trappen ervoor zitten. Ik probeer het gewoon, dan ga ik mijn bek en niks. Maar als het lukt, dan zit ik goed. Was je zeker in een hele lange sprint tegen Céline Del Carmen Alvarado? Ik wist niet echt dat zij in mijn wiel zat. Ik was heel erg bezig met die gedubbelde die daar reed aan het roepen en doen. En je hoopt dat je niet onderuit gereden wordt. Dat was echt slecht en dat was van de week ook al. En ik keek een beetje naar beneden en toen zag ik een wiel. Ik dacht, ja, ik ga maar gewoon en ik had geen idee wie het was eigenlijk. Pak je tweede wereldbeker zegen op rij, hè? Ja, zeker. Ja. Knap. Wie zit nog eens? Dankjewel, Lucinda de Brand. Dan gaan we naar Céline Del Carmen Alvarado. Ja, wat een heerlijke strijd was dat daar vandaag, zeker in die laatste ronde. Jij wist heel goed waar je moest zitten. Ja, inderdaad. Dat wist ik de hele wedstrijd al. Lucinda de vrouw te kloppen was. Marianne deed ook heel sterk, wat ik niet zag komen. Absoluut. Dus dat was wel mooi voor de strijd ook. Ja, ik denk toch wel dat uiteindelijk de sterkste weer won. Dacht je in de sprint van ik ga er nog over, want je kon in het wiel beginnen, je leek heel even langzij te komen. Ja, ik zat eerst op een gaatje, dus dat reed eerst wel dicht. En met ingang van de afwas, van de strook om te sprinten, toen zat ik in het wiel en ik dacht, het was wel heel lang, maar zij ging aan, dus ik moest ook aan. En ik kwam nog toch ongeveer halverwege, maar ze zag me aankomen, ze versnelde en die versnelling had ik niet meer. Je pakt weer belangrijke punten met het oog op de eindzegen in de middelbeen. Ja, inderdaad, maar ik had vandaag toch wel graag gewonnen. Dankjewel. Tot binnenkort. En dan gaan we naar de nummer 3 van vandaag. Annemarie Worst. Annemarie, proficiat alsnog met die podiumplaats. Hè. We spraken onderweg met jouw coach Bart Willems. Die zei, als ik een foutje gemaakt. Ze zat in het begin van de koers gewoon te ver. Ja, klopt. Te ver van achter. En toen kwam ik even de gang in 20 seconden, 15 seconden. En toen heb ik gewoon te veel energie gekost om weer terug te kunnen rijden. En dat heeft ook uiteindelijk wel een goede uitleg. Ja, uiteindelijk sta je nog op het podium, hè? Daar ben je helemaal op het einde en die laatste bocht nog voorbij Marianne Vos kunnen gaan. Ja, uiteindelijk was in de laatste ronde aan mijn kracht dat een beetje gespeeld met wegrijden. Of een beetje terugrijden naar de eerste drie. En toen op een gegeven moment ging je wel op kop zitten, hè? Ja. Om de tempo een beetje te drukken, slim. Kan ik een beetje uitrusten, anders gaan ze waarschijnlijk nooit van de bak. En toen op een gegeven moment toen reed ik 3 uur weg in het laatste rondje. En toen kon ik uiteindelijk weer bij Marianne komen. En toen, ik was een sprint met haar, dacht ik, nou, dat was het tegen Marianne sprint, denk ik. En toen... Ja, wat normaal is het toch, de snelste? Ja, zeker, een goede sprint volgens mij. En toen ben ik blij dat het erg voor nu wordt eigenlijk. Dankjewel, nog eens proficiat. Allemaal die worst. Ja, absoluut. Dus dat heeft ze daar eigenlijk. Spijtig dat dat in die laatste honderden meters is. Die komt nooit buiten de 3 eerste rijden. Dus ze speelt dat toch een paar uur bij. Brand heeft maar 1 wapen in die sprint. Dat is die pure macht. En dus beginnen ze die sprint gewoon van op de kop. En proberen dan maar eens over te geraken. Het is niet de eerste die zich daar de tanden stuk bijt. En het is wel wat, hè? Voor een worstje. Vos verslaan. In de sprint? Ja. Ze staat daar niet bij stil, dus hij deed alsof dat ze niet wist dat Vos zo snel was. Maar geloof me maar, dat is een vliegmachine normaal in de sprint. Brand, Alvarado, Worst, Vos, Van der Heijden, aan de zonnekant.
Twee landgenoten in de top 10, dan Mechner van Androoy, Kastelein van Toonschot. Tel 7 Nederlandse vlakkertjes in de top 10. De dominantie wordt steeds groter. Tijdsverschillen wat kleiner, maar dat is de logica zelf. Dit is een hoge snelheidsparcours, dan zijn de verschillen zelden groot. We gaan nog eens kijken naar de zogeheten overlichten, de highlights. We zien dat zij, de wereldkampioen, behoedzaam gestart is en dat Nederland zich naarmate de wedstrijd vordert, formeert. Dat Vos zeer attent crost en dat als Brand een keer vooraan zit, zij zoals ze dat altijd de zaken controleert. Het tempo bepaalt en gaandeweg voor afscheiding zorgt. Kant speelt voor Jojo de hele wedstrijd door. Is vooral moedig in de achtervolging. Het is de piepjonge Shirin van Androoy die ook een tijdje mee blijft doen in de debatten. Maar dan is al duidelijk wie er beter zijn. Met Vos, met Brand, met Worst, daar wat achteraan. Maar vooral ook Alvarado, die een verstandige cross gereden heeft. Niet in de val getrapt is van altijd. Ik ga overal en altijd het initiatief nemen. Nee. Vos moet een paar keer gaten dichten, maar ze doet dat wel. Ze doet dat wel. Komt hier in elk geval een stukje beter voor de dag dan dat bijvoorbeeld in Namen het geval was. Laten we maar stellen dat het met Vos crescendo gaat. En dat zullen ze misschien al voelen in het Nederlands kampioenschap. Straks, tweede week, weekend van januari. En rukven. Dit was Vos even. Veel op veel zet. Niet alles op alles. Vooral beletten dat Brand daar al zou wegrijden. Brand doet het dan maar in de slotronde met een bijzonder lang getrokken sprint. En toch komt er daar een overname van Vos. Brand zet tegen en neemt hier de duik. Dat was overigens op een na laatste ronde afgaan. Dicht tegen het einde. Veel risico's in dit manoeuvre. Je moet het maar durven. Vos buitenom, dat kost daar denk ik het pootje. Dat kost daar het pootje, want dan is ze op achtervolgen aangewezen. En Brand die gaat natuurlijk niet meer stilvallen. Vos doet dat op een of andere manier wel. Daar veel volk in de weg, officials zaten te slapen. En dan is het Brand die Alvarado afhoudt. En Worst die Jandori Vos moe gestreden van een derde plaats erover. Vos is vierde, maar heeft wel andermaal meegedaan in haar zonder.